Wat is er aan de hand? Wat is er aan de hand dan? Jawel, er is wel iets aan de hand. Wat zou er dan precies kunnen zijn? Hm? Ja, geen idee, maar ik zie gewoon aan je gezicht dat er iets aan de hand is. Er is niets. Jawel, er is wel iets. Er is niets. Vertel gewoon, wat is er? Ik zeg het je toch, er is niets. Oké, dan is er niets. Oké, weet je wat het is? Oké, dat was dus wel iets. Ben je klaar nu? Nou, dat zat me toch even dwars. Ik ben blij dat ze het hebben uitgesproken. Maar het is bestaan. Oh, dit moet ik ook even opnieuw verbinden.